Goedemiddag meneer. Goeiedag, meneer Genis. U geniet en misschien kunt u gelijk de mensen vertellen waar we zijn. Nu zijn we hier bij Eureka-project. We hebben last, wateroverlast en je ziet het zelf. En het water blijft maar stijgen. En we hebben de verkavelaar al gebeld. Al regent het niet, toch hetzelfde probleem. Binnen een maand weer hetzelfde verhaal. Dus hij doet letterlijk niks voor ons. Hij stuurt maar een graafmachine. Maar hij maakt een dam. Daarna gaat hij weg. Dan gaat hij ons belasteren van er komt nog een mini-graver. Jullie kunnen straks zelf lopen en kijken. Niks komt. En ze doen maar niks voor ons. En het verkavelaar heet meneer Ram. En er is nog eentje die daarover ook bemoeit. Descartes. Ze doen letterlijk niks voor ons. Niks. Jullie kunnen zelf zien. Mensen hebben echt last. Water gaat al helemaal in ons. Kijk mijn auto. Ik heb op 2 stenen gezet. Maar het helpt niet. We kunnen ons badtoilet niet eens gebruiken. Nee. Zo erg is het. We moeten ergens anders gaan baden. Kan niet. Ja. Meneer Ram moet echt een oplossing voor ons zoeken. Want anders moeten we zelf maatregelen treffen. Maar toen jullie hier gebouwd hadden, toen jullie hier gekocht hadden, wisten jullie dat het niet zo erg werd? Nee. En hij had ons ook niet gezegd. Het was bouwrijp, het was hoog perceel. Dat alleen. Ons voorgehouden en niks anders. En hoe lang wonen jullie hier? Is al bijna een jaar. En we hebben nog ook geen stroom hier. Het is al meer dan 8 maanden dat onze stroom is goedgekeurd, maar we kunnen geen stroom krijgen. EBS is ook zo traag. Dus wat kokolampo of kaarsen? Nee, we hebben dingen gehuurd. Lichtmotor. En dan moeten we elke maand betalen ook voor die lichtmotor. En we hebben ditzelfde ding aan meneer Rampersat gezegd. Omtrent de stroom, hij zei van nee, alles wordt geregeld voor jullie. Maar niks. Hij doet letterlijk niks. Ze maken helemaal geen moeite om bij EBS te gaan. Om dat ding te verspoedigen of wat dan ook. Niks. We zijn gewoon vierkant gelaten. Ze hebben hun geld al gehad. Perceel is al verkocht. En ja, we lopen naar de moer. Kijk hier, u kunt zo doorlopen. Zoveel mensen hebben last van water. U kunt zelf filmen. Niet eens een dag is Ram gekomen van hé, laat me gaan kijken hoe het me in elkaar zit. Hij heeft ons letterlijk in de steek gelaten. En we hebben dat perceel contant bij hem gekocht. Dan waarom moet hij dit doen? En als je zo'n persoon gaat rammelen, dan word je weer gehouden van hé, dat zijn wij fout, buurtmensen zijn fout. Maar hij wil zijn fouten niet geven wat hij doet. Het kan niet toch, het kan niet. Laat hij tenminste een dingen hier maken toch, een pompgemaal. Dat het een beetje makkelijk voor ons gaat, maar hij doet niks voor ons. Kijk het situatie hier, kijk. Maar dat spelletje van dam dichtmaken en openmaken, we zijn al zat van meneer Genis. Komen jullie? Het is steeds weer bellen van meneer Ram, de dammen zijn al open, er is weer water, we zijn onder water. Maar we horen niks meer van hem. Ja, en jullie huis is deze daar en die is in aanbouw. Ja, het is al bijna af meneer Genis. U heeft er geen spijt van? Ik heb echt spijt meneer Genis. Ik heb echt spijt meneer Genis. Als ik eerder wist had ik niet hier gekocht. En ik heb meneer Paarten ook gezegd, meneer Descartes die belast is met dit project. Hij doet niks voor ons. Eergisteren was ik voorin, ik reed naar hier toe. En ik zag meneer Descartes dat water hier bij die kruising. Hij zag dat het onder water is. Hij is gewoon teruggekeerd. Hij is niet verder komen kijken hoe wij hier, in welke situatie we hier zijn. Meneer Paarten is alleen bezig in Kommerwijnen. Wanneer je hem belt, jaglust Kommerwijnen. Zijn er geen mensen hier? Want na yang panisi drape na daram de mai duso. Da samsa unu na dagu. De traman sai sungu de mana dagu. Dus de man dat de man dus na gratis de man fena jari. Tak daram de mai denki so dat if na dati. Dan we bigilam de manu. Voor stroom meneer Genis. Mijn buurman en ik, we gaan overal voor stroom. We bedelen mensen. Dat niet zo mag zijn, hè? Ik bedoel, jullie hebben hier gekocht. Ja. Toen ik die perceel had aangeschaft, had meneer Ramme gezegd van er is nutsvoorzieningen is aanwezig. Op mijn transport staat dat ook. Maar het is niet waar. Mijn huis is al bijna af. Kijk, die putjes zijn gezet. Mijn aannemer kan niet verder werken. Mijn werk is gestagneerd. Ik kan dat huis ook niet laten schilderen. Gaat u aanpassingen moeten brengen in de zin van gaat u vloeren moeten verhogen en zo? Meneer Genis, ik heb helemaal geen idee wat ik moet doen. Omdat vorige maand was het ook onder water, maar het was niet zoveel. Het was tot mijn eerste... Ja, bijna een maand. Het was tot mijn eerste stoot. En toen had ik mijn dingen... mijn afwateringssysteem had ik al verhoogd.
Maar nu kan ik niks eraan doen. Het is al betegeld. Ja. Ze is betegeld, ze gaat niks kunnen doen daar. Kijk u zelf. Ik heb 3 trapjes daar, meneer Ganesh. Puja. Mijn trap is niet te zien, meneer Ganesh. Des neki sawe kirja. Ano tum silanga dema trowe me dema be kira me trowe lekja bakasi. A hier blok ja dungru. Lukus trompa lap faya ane letis refi. Es voor mooi, want nanu dema overdrijf luku omes ma ap chiningre. Ager sama no ma verstand dat tamai sera grong. Dama ne teiga sanda takno. Vandaar naar hier om 2 palen alleen te plaatsen. Er zijn palen op de hoofdweg. Er wonen nog geen mensen daar. Plaats alleen 2 hier voor ons, zodat we licht krijgen. Dat is ook zo moeilijk voor hun. Wij rennen zelf ervoor, meneer Ganesh. Echt. We pinaren voor stroom ook hier. Dan neemt hij niet eens op. Ram niet eens op, nog der kast. Er is een koker daar, is gaan zakken. Deze kaart is gewoon om te maken met een mini-grapper. Letterlijk aan mijn Jan zo money. Pokleen ko parkeer drapen, mimek foto's revi vast aan dat. Ama dat hij kon, ama play na een paba heri blok, ama give nog gratis van PC. Next ama demand is net doen next. Pepe unu muswasi. Unu na dagu, unu na kapwa. Da kadagu dis net doen next, omdat ama tambu in een presie drapen. Kijk u zelf, look aan situatie. Maar andere buurman daar, hier also hier net de man bezig. Olanga de man redden. De man no maar redden, om eens aan nati. En zo naar de prijsklasse voor de perceel die ze. 16.000, 15.000 euro. Nou, wat plus moest komen. Ondanks we in dat situatie zijn, meneer Ganesh. Die man belt niet eens op van hey, hoe zit het? Niemand heeft notitie genomen. Niemand maakt contact, meneer Ganesh. Niemand maakt contact. Die fout ligt hier ergens, want die mensen van de hoofdweg, ze is niet zo erg We daar. hebben gereden. Ik Ja. bedoel, het water is wel hoog, er is wel water. Maar niet zo veel als ja. hier. Ja. En in hun huis is er geen water. En Hier dat zo van die alleen. Damme is opengemaakt, damme is dichtgemaakt. We willen niks ervan horen, meneer Ganesh. We willen niks horen. We willen een sluis of een pompgemaal hier hebben. Want er zijn oplossingen. Als meneer Ram zelf dingen onderzoekt, gaat hij zelf dingen doen van er zijn oplossingen. Dat van dames is spelletjes, meneer Ganesh, is spelletjes. Grafmachines. Zoethouderij voor jullie. Precies. En dat kunnen we niet meer. Dat helpt niet meer, meneer Ganesh. Het kan niet meer. Dat toch we zongen. Zij sangen man. Ama ne shitak ama na amai hoorde potisma nas potuja so. Ama agestak ama na verstang. Letterlijk doet hij niks. Maar hoe doen jullie het met werk, 's morgens? We moeten afmelden. En hoe lang moeten we zo doen? Hoe lang? Het gaat niet lukken. Een ambtenaar gaat gewoon gaan. Ze zeggen, dat blijft niet weg. Het kan niet. Auto zelf kan je niet weghalen. Dat laat stang. Hoe is het met badtoilet? Het zit helemaal overload. Nu kunnen we niet gaan. Straks moet ik van hier ook weggaan. Want het helpt niet. Maar ik kan tenminste buiten baden. Maar dan hoe staat het met mevrouw Kinder? Er zijn ook anderen daar. Van wat kan de man? Uno man yang resap, uno na tramat fa kanga umas ma, uno kan go tegen tak umas na want birman ook knap luku se isa. Isabi to. Niet eens één dag is zij gekomen van tak luku jongen, una amansera grong. Kogo takanga de man. U kunt straks, u gaat zelf meelopen. Hij heeft gezegd, er is een minigrafer. Hij gaat komen, hij gaat alles laten ophalen. Next op sa, een minigrafer go in. Dat zei Ipsa, minigrafer. Laten we het netjes houden, laten we het netjes Nee, houden. maar het is een beetje frustrerend. Ik begrijp uw emoties, ja, maar laten we het netjes houden. Grafmachine werkt nauwelijks, misschien 5-6 minuten, dan wordt het geboekt 3-5 euro. Dan moet je gewoon de masaka. Nadat de mij doet. Als dat de opmerkelijk ba, dat de man komt play in Dungru rood ke luku seipsa. De man bullshit, de man moest komen kasangi unu, want dat zijn ook aan het zo barricade hier blok jaso. En if anero kom niet persoonlijk daarom ik kaart TBN kon. Met behulp van mijn buurtmensen, maar die kwam passie jaso opo, dan make de man kon spreken me aan dat de man kan kwam aan school toezeren, mine vrede, want de asan nog kan. Olanga utegi de man tak potwan deuker tak awatra kan gue, bakasi wan deuker saka, de man no do letterlijk niks. Next de man no do. De man vervangen duiker dat de man pot sementi. Ay. Dat de man do. Da ano kanto, ano kang, asano kan, luko de trabuurtis mij kan interview, de man kan tak, buur, ik kan tak kitu ere. Want isa pa to, Yusref heeft net die iro kodrape. Goedemiddag. Goedemiddag meneer. Ja, hoe lang woont u op het project? Niet te lang, niet eens 2 jaar. Maar dit is wel voor het eerst. Voor het eerst heb ik dit gemaakt. Isabi. En die abuti jasa ano de khosot lek fade so want minoma wasi minoma gua toilet. Want in sani me luka euro e fade krintak mikang regular tena kasabol na de schoon order fugo do mi behoefte. Maar no so minoma do next. Ai, a feri. En user die be reisa user si
mi bakana oso af, be awatra no mango, gemakkelijk na oso. Maar wel go sa safari en neti ma bang kwatra. Gue ga dorosi. Dat is een extra kosten we Extra maken. kosten. Di manting, mi mus garoko, a chef bel mi tak, yu daroko ba mi tak no. Want sani me sungu ja, ate mi tak abung, me kwang wang video, de senen game. Da mi kira telepon, mi video call, da mi soren serefi luku sapsa nang ami. Atak no, mi bakrepi abung, sani yu demasa dekade gimi. Dus tenminste intaknotitie. Ja, dus toen we begrip dat bedoel ik, ja. Toen we begrip tak, ay, doe je sani, mi begrepi. Ay, so net mi nek belfu nikeri uit, inschrijf sumu sani, atak boy, ages tak you bawa oso tap alis kurung. Ay, mi tak ya oso wang her pasi her proyek, isabi. En sa unu sani ni mawatak de mafu trablak lek iman diwa. Wandang de ma bosa dang pe ukomoro sungu. Ay. Dus if de man be bosa dang tu, data sing bakase uk tu de ma bosa yer dang opo. Ay. If that no be gebeurt, tak de ma bos den dang. Dan no be sungu exo. Manu fa de ma bosa dang ala watra ma ifigo iman diwa kadil ta kande sungu mar. Khurusa de ma sani de ma bung de ma no sungu ma ala watra fu de ma konja luku saipsa na unu na apa sani fekareng alas mano we fireng moro isabi ma jaso awatra disi ano no o los gue tu wiki so kande moro srefi isabi luku foto si drape sani snel de watra gue manono so disi atrabir man deng taka awiki di sabo Bela 1 maand. Bena wamong ala sabe sungu tu to, ase model beina. Dis ko Maar moro. toen ben ik snel. No, beina wa her 3 wiki so betan lekso. Beina wa her 3 wiki end up if ala de lusen tapu. Sang fa watra ugwe. Is bacteriën ook Nou, voor de zo kinderen ook bacteriën. alleen ziekte voor ons. Des neki sami kirja so beina drilis mi killa bariak ba. En serefi tap mi balkon apresiref dunguru. Mino man khabrek omen lek mutar min drai. Na wan ko wan faya mi kalet trape en neti mi osonomo. Dati wang. En daarom seref ay tegen amau do this amau do next amane do. Amane do next. Dus Waar bewoond is er geen stroom. Gaat u aan die kant. Er zijn geen enkele huizen daar. Alle palen zijn daar verlicht. de mamus me kon sani gyunu to. Wan mini pom khamal takawatra kangwe want apasi bakasi ama abong kriki tak amadat begwet talek weg naar se dape bakasi wan misabaten dati staatsolie betek abra de mabe pour oli. Dus a kriki dat de. Dat des nos de mame kon pom khamal drape tak a her watra amai pustro we dat sito. Ma de mana inersta wan bigi pokle no kong adamus meki pokle ne duaro ko bung fasitu de mai go ram ne go check serefi. Ano kang asano kanda unu birtis ma we versamel da we go luku saip sadra pe sanipsa da we shita kasano de da ulas u hor 6 fifi smo be horito da ma be bisak ay bosadang sara mo te unu stref musgo mex kutu sak da as kutu seref au denki tak yulek kwa ma far kafalar ine du not da luku unu ay demo ti wana unu ele yaronde mai no kante unu stref musgo dus kutu sak to and the amoro sani no te yo bela manete kop amanete kop want ama sabde number ba nama slayang opted amanete kop dat nama problem ano kang luku we firasan alasan unay pori nunu de suma sa klere kas beutalan stan nati seipsa aporik ba to asano kang amam ko en amanom konte itak amay ko ngawang broko mini crafer dik want to presi amangwe go denki pe awatra mus go persid na imkrin drape ufek amatak wan sani bede wan deuker wan poklein ko misref mi wakago mi birman beretu wakago te amatak suka deuker gi unu to wan ramai verklaar tak wan deuker de no wan deuker no de amatak jaso mindri dang wan deuker de no wan deuker no de no mo tab den dwars links rechts a deuker sawel ma ufer go ina bigi kanal deuker no de fa watra ugo beradayong aher gotro tapuku wakago luku film da ukan chis refi asana lek jaso te yok nap luku asang tapanga grasik ba asam sanda jasus rep asam sanda bede do bigi rek ram horamang da aroko dis ama kondo no sama no bedu next gi unutu ano kang